Hallo, goeiedag. Ik ben Ruth Sanayong, directeur van de Schrijversvakschool Paramaribo. Dit is filmpje nummer 25 en de laatste voor deze serie. We hebben in verband met ons 15-jarig bestaan dit jaar hebben we vanaf januari van dit jaar hebben we filmpjes gedeeld die gaan over creatief en literair schrijven. We hebben ze consequent bijna elke week, en dit is nummer 25, hebben we elke week een filmpje van 10 tot 15 minuutjes, of minder zelfs, laten zien met tips en alle dingen die over schrijven gaan. En we hopen hiermee een stukje terug te geven aan de gemeenschap. Want dankzij al de cursisten, alle bedrijven en organisaties die ons hebben gevraagd om onze diensten te verlenen, om trainingen te verzorgen, om manuscripten te schrijven, te helpen schrijven, en alle andere dingen die we doen. Dankzij die Surinaamse gemeenschap bestaan we. Dit projectje was een idee van mij sowieso, maar het is ondersteund door de familie van Piet Bolwerk. De auteur Marcel Laros had de boekpresentatie vorig jaar, die wij samen hadden georganiseerd met de Universiteitsbibliotheek van de Anton de Kom Universiteit. En zo is het gaan rollen. De opbrengsten waren voor de Schrijversvakschool. En toen dacht ik, weet je wat, we geven terug. Het is een jubileumjaar. Dus zo is dat idee ontstaan om ook gratis lessen online aan te bieden. En je zal hebben gemerkt dat het heel gevarieerd is. Hè? Want je kan natuurlijk niet alles online gaan delen. Want we moeten nog een paar jaartjes mee. Maar uit de reacties heb ik begrepen dat tenminste een paar enthousiastelingen dat het wel handig was. En dat al die filmpjes een beetje hebben gestimuleerd om te gaan schrijven. Ja, ik wil verder naast familie Bolwerk wil ik de Nederlandicus en schrijfdocent verbonden aan de Schrijversvakschool bedanken. Dat is mevrouw Urmi van der Waarde. En het bestuur van de Schrijversvakschool natuurlijk ook. Nou, we hebben 25 filmpjes geplaatst en de topics waren verschillend hoor. Ik zei het al, ik ga een paar voorlezen. We hebben een filmpje over het Surinaams Nederland, over zintuigelijk schrijven, over Sratongo, over herschrijven in een tekst verwerken in Word met de splitfunctie. We hebben gesproken over personages. We hebben gedichten, verschillende dichtvormen. Hoe schrijf je een haiku? We hebben gesproken over opbollige termen bij het schrijven. Op de Internationale Dag van de Poëzie hebben we ook iets laten zien over kinder- en jeugdliteratuur schrijven, werken met de redactiefunctie, in en met de redactiefunctie, uitgeven, eigen beheer, kritiek geven en kritiek krijgen. Wat schrijfoefeningen hebben we gegeven, columns schrijven, wat is een literair lexicon, waar je de terminologie die wordt gebruikt in de literaire kunst een beetje kan begrijpen. En zo zie je heel gevarieerd. En 25 is natuurlijk te weinig. Maar de Schrijversvakschool geeft nog gewoon les hoor. Dus het is niet dat het hierbij ophoudt. We gaan gewoon lekker door.
Verder verzorgen we nog steeds lessen of geven we trainingen aan bedrijven en organisaties. We zijn onlangs, zitten nu midden in een training bij het Nationaal Archief, waar ze content writing leren voor specifiek voor hun social media kanalen. Ik doe ook personal coaching, manuscriptbeoordeling en manuscriptbegeleiding. We hebben ook onlangs in de redactie en de vormgeving mogen assisteren bij de publicatie 133 jaar Java Suriname. Dat is een verzameling essays geschreven door Javanen en over hoe Javanen zich bewegen in die Surinaamse samenleving. Dus dat zijn allemaal hele mooie projecten die we doen. En waarbij we adviezen geven en assistentie verlenen. In oktober verzorgen we een Sranang cursus, leren schrijven en spreken. En we hebben het verschoven naar oktober, omdat iedereen nu met vakantie is. Althans, de meeste mensen. Het is net begonnen, de grote vakantie, de schoolvakantie. We hebben 3 professionals gevraagd om ons te ondersteunen hierin. Dat is mevrouw Van Leeuwarden, die ook sowieso, zij is Nederlandicus, langer dan 40 jaar. En ook verbonden bij de schrijversvakschool en goed op de hoogte van alle taalkwesties die in Suriname gebezigd worden en recente ontwikkelingen. Daarnaast hebben we Siegfried Gerling, hij is een professionele taalgebruiker. Geen onbekende in onze maatschappij, in die Sranang-Tongo-wereld. Hij gaat zich bezighouden met conversatie en presentatie. En we hebben dokter Renata de Bies gevraagd om ons ook te ondersteunen met dat stukje van geschiedenis. De geschiedenis van deze mooie en bijzondere taal, het Sranang-Tongo. Er zijn inmiddels al inschrijfformulieren online via Facebook, maar ook op onze website. Ga er naartoe, dan kun je alle informatie daar lezen. Iets waar ik ook de aandacht op wil vestigen is onze training Critical Thinking Through American Literature. Maar ik heb het afgebakend dit keer naar African American Literature. En waarom? Omdat dat we 160 jaar afschaffingsslavernij herdenken, of de emancipatie. En het zou goed zijn om Surinamers middels deze didactische werkvormen, critical thinking, kritisch denken, zover te krijgen om eigen reflecties op te schrijven. Ik had het voorrecht om in 2018 te studeren, een beurs te krijgen voor een studie in Amerikaanse literatuur. Toen ik terugkwam, heb ik meteen een programma ontwikkeld, Critical Thinking Through American Literature. Dus dat is meer dan African American alleen. En we hebben dat 2 jaar gedaan. Er zijn hele leuke essays en discussies uitgekomen. En kritische reflecties op de fenomenen, op die maatschappij. Die Surinaamse maatschappij. Omdat we veel meer gemeen hebben met de literatuur. Omdat de de samenstelling, de multiculturele samenstelling van Amerika is min of meer hetzelfde. En dat soort topics komen ook in de literatuur voor. En het is bijna zou je kunnen zeggen, dit zijn Surinaamse situaties.
Dus daar wil ik de aandacht zeker ook voor vragen. Ehm, voor het komend schooljaar, zeg maar. En natuurlijk gaan alle andere dingen gewoon door. Eh, eh, als er bedrijven zijn of organisaties die ons ondersteuning nodig hebben, dan weten zij ons te bereiken. Ik plaats nog snel het telefoonnummer 856-3674. Jullie kunnen ons volgen via Facebook. LinkedIn is er een pagina. Tegenwoordig stuur ik ook in TikTok. Instagram zijn we ook al een tijdje. Onze YouTube channel blijft gewoon actief. Abonneer je erop. En zodra we een leuke activiteit hebben, zullen we het bekendmaken. Hartstikke bedankt. Ik horen graag wat jullie reacties zijn op die filmpjes. En als er behoefte is aan een specifiek onderdeel en je zegt van hé, ik kan de training niet betalen of dan willen we wel wat elementaire dingetjes, elementaire begrippen, filmpjes doormaken. Maar we gaan nu even een rustpauze nemen, omdat we andere activiteiten aan het plannen zijn. Hartstikke bedankt nogmaals. En we zien elkaar. Dank je.